We gaan nu de peak cough flow meten. We doen het als volgt. Je pakt dit buisje vast. Zorg dat je met je handen niet op de schaal komt. U ademt maximaal in. Vervolgens doet u het mondstukje in de mond. Liefst tussen de tanden, zodat je met je lippen goed het buisje kan omsluiten. Dat er ook langs de mondhoeken geen lucht lekt. Alles moet hier langs komen. Dan kunnen we het meten. U ademt maximaal in, neemt hem in de mond en u hoest zo hard als u kunt. Ja? Even wachten nog. Clipje op de neus. Voeten stevig plat op de grond zetten. Adem diep in. En hoest. Heel goed. Nog een keer. Diep in. Mondstuk in de mond. En hoest.